Hoeveel nummers heb je nou op de wargel? Op één zijn rollen, daar staan stukkers 4 versjes. En ik ga dus 12 rollen. Dus, maar ik ken er al meer bij. En met middelen, maar ja, het komt uit Duitsland met Duitse nummers, Duitse slagers? Nee, we kan ik Nederlandse versjes krijgen, ik kan Sinterklaas versjes krijgen en Chris versjes krijgen, alles is mogelijk. Hier of kan dat niet? Niet. Nou, dan zijn we een spelen, hè? Ja, wat mij met het worteltje, ja, wat speel je en wat naar braderie is of weet ik het wat. En dat is een jeetje en dan kunnen we daar eens even in spelen. Je tekent de crisis, ik heb in de wargel en ik ook maar met deelt. Nee, het gaat niet om deelt. Het gaat gewoon voor aardigheid, het gaat gewoon voor de lol. Ik vind het mooi, ik kan altijd wel graag een orgeltje hebben. En waar komt die passie bij dan? Ja, van vroeger, van het dorpsfeest. Kwam een panbakker, die kwam hier altijd met zijn zweven, met zijn draaimoenen. Vond ik altijd mooi. Ik ga er altijd heen. Het is de jaren, want dat orgel vond ik altijd mooi. Ja, en dat is hem. En nog had je zelf zien. En nog heb ik er zelf in. En nog steeds op in de slag gisteren. Ja, nou, ja, dat is het. Wat is jouw taak dan, dat hij met orgeltjes speelt? Dit hè? Dit is heel belangrijk. Dit is heel belangrijk. Hier gaat het uiteindelijk om. In tijd van crisis. Ja, het is een duur apparaat, dus het moet ergens vandaan komen. Nou, dat weer erbij. Nou, dan gaan we verder. Goed zo, braaf paardje. Goed jongen. Goed in bed hier. Oorspronkelijk komt het ras uit Engeland. En nou, heel vroeger toen de Romeinen daar vochten, toen gingen ze Friese huurlingen in het eerst en die namen hun hengsten mee. En die hengsten inkruist met de inlandse pony. En daar is het veldponyras uit ontstaan. Ja. Als je het hinder bestuurt, hij het wereldsokken, lange maan, een mooie volle stutten. Ja, zit een prachtig hoofd zit erop. En ja, gewoon het hele plaatsje. Wij zeggen altijd over een Fries van nee, die van nu is toch mooier. Maar het is wel, ja, wij vinden de Fries en ik heel mooi. Hè, want dan een concours hier Piek of Sagena, zullen we daar wel mooi. Maar toch ben wij ja, verliefd op de veldpony worden. Ze zei zoals dat je één keer besmet bent, dan kom je er net meer vanaf. Nee? Maar dat is ik echt zo. Ja, dat werkt Troy nu zijn hele leven eigenlijk.
deze mini-Fries, om het zo maar te zeggen, nou nooit een echte Fries zetten. Hè? Welke vind je nou mooier? Nou, dat vind ik deze mooier. Oh ja? Ja. De Friesen hebben van die grote holen. En dit is al wat finer en wat voor u wat handzamer. Wat een prachtig plekje heb je hem hier. Ja, fantastisch hè? Ja, dit is ik wel uw droomparadijsje hier. Ja. Ja, dat is, wij zijn boetenmeesten, dus we genieten sowieso van boetenwezen en het hinderrieden. En ja, het is uw beide hobby en dat maakt het natuurlijk extra speciaal. Hè, dat je het samen doet, dat maakt het voor u extra speciaal.